Combi-markt geeft aan dat de prijzen van aardappel nu aan de goedkope kant is. U zult wel de bekendmakingen hebben gezien. U zult wel op social media ook de reclames hebben gezien van aardappel en uien en ook nog knoflook die in de aanbieding is. Waaraan heeft dat gelegen? Reden voor TBN Prime Alert om een vraaggesprek te hebben met Combi-markt directielid Rajan Ramsudit, die aangeeft dat heel wat importeurs aardappel, uien, knoflook hebben geïmporteerd. Aardappelen, uien, kippenbouten en ook nog kaas en ook nog een heel aantal producten hebben we verlaagd. Ook met weekendaanbiedingen aangegeven, omdat ten eerste de koopkracht eigenlijk niet zo denderend is. Dan bedoel ik dat het maar afneemt. En ten tweede vooral aan bederf onderhevige goederen zoals aardappelen, uien. En voor de koellading, vrieslading moet je ook de capaciteit en de opslag hebben om dat te bewaren. En vandaar dat we nu momenteel heel weggeefprijzen eigenlijk voor die goederen hebben, aardappelen, uien vooral. Omdat er te veel is geïmporteerd. U weet dat er geen afstemming met andere importeurs plaatsvinden. Dus de bestellingen bedoel ik. En omdat er een vrije markt is. Dus vandaar dat alle importeurs eigenlijk flink aardappelen en uien binnen hebben gebracht. U had ook zelf gezien. In de tijd was aardappelen en uien ook ongeveer in 20 SRD een kilo. En nu is het in de race van 5 tot 7, 8 SRD per kilo. Dus nu momenteel is er overschot als het ware. En vanwege de overschot en vanwege het feit dat het aan bederf onderhevig is, zijn jullie dus nu onder de prijs, onder de kostprijs gegaan? Ja, zeker. Kijk, aardappelen, uien kan je niet te lang bewaren. Ik denk hooguit 2 tot 3 weken maximum. En de aantallen dat wij tenminste hebben, ongeveer 5000 balen, dat we nu op voorraad hebben, denken wij niet dat we in die 2 of 3 weken eigenlijk uitverkocht zijn. Dus vandaar dat we hebben gemeten om de consument ook een keertje te laten genieten. Bijvoorbeeld in deze situatie nu momenteel. Waar de kostprijs ongeveer bijna 9 SRD een kilo is, 10 SRD een kilo. En wij flink verlies daarbij leiden. Maar het leven is niet alleen verlies en winst. Dus je moet ook aan de consument denken. En bij deze hebben we dan dat ook gedaan. Dus in feite, jullie draaien op verlies wanneer het op deze producten aankomt? Ja, zeker. Ik kan u nu momenteel facturen wijzen tegen de inkoopprijzen die we gekocht hebben. En u gaat zelf zien dat nu momenteel een kilo aardappel ongeveer 10 tot 11 SRD inkoopprijs is. Zonder bruto winstmarge, 10 SRD inkoopprijs. Ja. En u zei dat omdat er geen afstemming plaatsvindt, maar dan aan de andere kant hebben we dat van de vrije markt, zoals u dat aangeeft. Maar zou dat stukje afstemming moeten plaatsvinden, heer Ramsudin? We hebben eigenlijk ook het ministerie van Economische Zaken hieromtrent eigenlijk een paar adviezen gegeven. Kijk, nu momenteel is het ook zo dat er een overschot op de markt is en het heel zonde ook van deviezen vooral, met zware verdiende deviezen van Suriname, wordt eigenlijk alles als het ware weggegooid, vooral. Omdat de kwaliteit ook niet zo best is van de aardappelen. Dus als er een goede afstemming zou plaatsvinden, dat bijvoorbeeld importeer X, Y, Z in een maand dit mag binnenbrengen en dan weer importeer A, B, C volgende maand mag binnenbrengen. Dus dan denk ik wel dat er een gevarieerde import of een samenloop van import zou kunnen zijn. In het bijzonder ook voor de importeur belangrijk, voor de consument ook belangrijk en ook voor het hele land Suriname ook belangrijk, toch? Ja. En u zegt het, economische zaken zou in feite dus de trekkende rol hierin moeten spelen, maar dat ontbreekt? Nee, het ontbreekt niet. Niet dat het geen een 1-2 gesprek is, dat is er niet. Wij zijn dagelijks bezig, ook met de vereniging van importeurs, levensmiddelenimporteurs en ook het ministerie van Economische Zaken om een mooie en een goede oplossing hiervoor te zoeken. En ik denk dat misschien, deze jaar is bijna al haast voorbij. Ik denk volgend jaar gaan we wel eigenlijk een goede oplossing hiervoor hebben, misschien. Gaan jullie dus nog voor dit jaar aardappeluien nog binnenhalen? Ja, we gaan wel binnenhalen. Maar er is wel een kleine probleem met aanvoer van de scheepvaartmaatschappijen die eigenlijk heel weinig eigenlijk ruimte aanbieden, vooral uit Nederland, om nu momenteel te exporteren naar Suriname. Dus er gaat wel een kleine
minder dan normaal eigenlijk geïmporteerd kunnen worden. In verband met ook de baggeren van de Suriname rivier dat nu momenteel wel opgestart is. Dus ik denk wel dat het wel toch nog in de goede richting te doen is. Ja. En wat is de reden van de krappe ruimte? Dus de scheepvaart moet gewoon niet hun 100% beladingen op nadoen. Dus waar wij bijvoorbeeld 100 ton eigenlijk normaal liter binnenbrachten, mogen ze nu om bij 60, 70 ton binnenbrengen. Omdat de vaargoed eigenlijk dichtgesleept is. En nu momenteel is de regering wel bezig en Boskalis is ook bezig daarmee. Dus ik denk wel binnen de 6 maanden is dit probleem is opgelost, ja. Maar dat zal niet voor schaarste gaan zorgen. Dat men minder zal brengen dus. Nee, ik denk het niet, haast niet, nee. Want nu momenteel is er nu volop eigenlijk ook aardappelen bij ons en ook bij andere importeurs. Dus ook vandaar dat de prijzen eigenlijk ook zo laag zijn. En momenteel hebben we eigenlijk ook een verlies op de aardappelen van bij 400.000 tot 500.000 SRD. Ja, op de hele partij. Dus waar de inkomstprijs eigenlijk en tot de verkoopprijs, dus zeker bij 400.000 dat we nu verlies hebben op de partij. Ja. Is het ook zo, heer Ramsudit, dat werd aan mij gezegd door ook iemand uit de business, dat er nu een schaarste is aan containers? Ja, dat klopt helemaal. Net wat ik zei, eigenlijk, je krijgt je niet die volledige lading die je kan of wil uitvoeren vanuit havens uit Rotterdam, alle andere havens. Omdat ook er een containerschaarste is. De lege containers is niet beschikbaar. Vooral de 20 voet lege containers is er een groot probleem wereldwijd. Kijk, suiker bijvoorbeeld is ook eigenlijk een beetje schaars. Omdat de 20 voet containers niet beschikbaar zijn. Vooral de centrale Midden-Amerika en de Caribisch gebied heel erg eigenlijk amper dat je 20 voet containers nu momenteel kan beladen en binnenbrengen, de goederen dan. Komt dat vanwege een opleving in de economie of spelen andere dingen daar een rol? Ja, zeer zeker. COVID is redelijk beheersbaar ook in het buitenland en ook Suriname, godzijdank ook. En ook dat de wereldbevolking ook meegroeit en ook dat er meer eigenlijk geconsumeerd wordt dan eigenlijk normaal tijdens de COVID-tijden. U had ook gezien dat veel van de restaurants, de horeca-sector was helemaal bijna dicht. En nu gaan ze wel redelijk goed open. Dus er wordt redelijk goed meer geconsumeerd, niet alleen in Suriname, ook buitenland. Dus vandaar dat de druk extra groot is. Ja. En dat is nog les van de lagere school, van de MULO-school. Wanneer er een grote vraag is en aanbod is weinig, de prijs zal stijgen. En er was al een stijging op de containers. Is er nu is het verder gestegen? Ja. De vorige keer dat we eigenlijk een gesprek met u hadden, hadden we al problemen eigenlijk aangekaart voor prijzen van de vrachten. Nu momenteel voor een 40 voet moeten we betalen uit China, Azië bedoel ik, dan om wij 22.000 per een 40 voet lege container. Dus dat wil zeggen heel veel. Waar we eigenlijk 1,5 jaar geleden bij 3.000 tot 4.000 US-dollars eigenlijk daarvoor hebben betaald. Nu momenteel bij 22.000. Dus u ziet, het verschil is wel heel groot eigenlijk, waardoor dat ook zich uitrekent in de prijs. Dus dat wil zeggen, de prijs gaat ook duurder worden, toch? Ja, dus dat zou ik net zeggen. Dat wordt dus dan doorberekend op de prijs. Daarnaast komt ook OB kijken. Vandaar de hoge prijs in de winkels. Ja, dat klopt wel. Ik moet er wel bij vermelden dat de basisgoederen omzetbelasting wel vrij zijn. Dus dat gaat niet zozeer in prijs stijgen, maar het vrachtverschil gaat wel duidelijk merkbaar zijn. Maar voor de andere goederen, wij zijn ook met het ministerie van Economische Zaken en tegelijkertijd ook met het ministerie van Financiën bezig om het verschil van de vrachtkosten van net wat ik zei, die 22.000 en vroeger eerder betaalden we bij 4.000. Het verschil 18.000 niet te laten belasten voor invoerrechten, omzetbelasting en die statistiek en concentra. Maar het laatste wordt dus nog niet hierbij gezegd. Maar er is wel een goede richting eigenlijk de vaargeul nu. Een ander ding dat speelt in deze periode, heer Ramsudit, is de feestdagen. En dat staat dan bekend dat vooral winkelzaken, goedboeren, pakketten, mensen kopen veel in vanwege de feestdagen. Hoe is het met de koopkracht de afgelopen periode nu op naar de feestdagen?
Ja, net wat ik zei, eigenlijk hadden we ook eigenlijk een grotere drukte eigenlijk verwacht. Maar het is nog niet gekomen. Ik denk dat het toch nog wel zal komen, daar de overheid ook beloofd heeft eigenlijk om november met Srividentie. En ook met december met wat extra's te komen. Het is nog niet bekend wat het bedrag zal zijn. Maar ik denk wel dat het een heel goede bedrag of een mooie bedrag zal zijn. Waardoor de mensen ook een beetje opleving kan vinden. Ook vooral met een beetje feesten. Kijk, decembermaand is een feestmaand, dus iedereen geeft ook extra uit Nederland en al over de wereld. Ontvangt men ook extra's waar hun familieleden, vrienden, kennissen zijn. Dus ik denk wel dat de koopkracht die zeker zal moeten nog komen. Maar wordt de extra's die de mensen krijgen, wordt dat nog steeds in de consumptieve sfeer besteed? Wordt het nog daarin geïnvesteerd? Of als, jullie zitten al heel lang in de business, of hebben jullie toch een verandering daarin gezien, heer Ramsoudit? Ja, dat klopt. Overall business is eigenlijk wel wat afgenomen. Zeker momenteel misschien met een 18-19%. En je ziet wel duidelijk dat de koopkracht eigenlijk steeds maar afneemt. Omdat eerlijk gezegd ook naast de levensmiddelen ook andere goederen, dan bedoel ik eigenlijk de elektra. Kijk, u hebt zelfs gezien per 1 november zijn ook de telesuurtarieven ook omhoog gegaan. Water gaat instappen ook omhoog. Dus al die nutsbedrijven eigenlijk verhogen hun tarieven ook misschien terecht. Onterecht moet dan nog bewezen worden. En, en ook vooral de koers. De koers is wel stabiel op 21,50. En toch nog is het eerlijk gezegd voor mij en ook voor de consument denk ik nog hoog. Als de regering eigenlijk iets doet om toch nog de koers weer naar beneden te krijgen, door wat voor redenen dan ook, dan zou het wel een beetje leefbaarder zijn dan nu momenteel het geval. Met hoeveel punten zou je naar beneden moeten? Ik denk zeker bij de 17 is het wel een redelijke prijs of niveau dat de koers eigenlijk wel werkbaar zou zijn voor Suriname, denk ik. Ja. Maar ook in deze periode verwacht niet alleen uw personeel, maar in feite over de hele linie, overal, ook hun bonussen en die dingen. Dat is alles gegarandeerd met alles wat jullie toch wel het hele jaar door hebben meegemaakt, heer Ramsoudit, als ondernemers. Ja, klopt. U hebt zelfs gezien, als we op maandbasis dan praten, hebben we in het verleden dit jaar nog, laten we zeggen, 12 tot 14 dagen in een maand gewerkt. Nou, heel Suriname althans. Rekening houdende ook daarmee. En ook met de koopkracht gaan er wel ook bonussen eigenlijk verdeeld worden, maar niet het niveau dat eigenlijk dan vorig jaar. Dus ik bedoel, rekening houdende met alles, ook met de koerscompensatie en al die soort factoren. Gaan er wel toch nog de bonussen uitbetaald moeten worden althans. Het personeel heeft wel heel hard gewerkt. Ja. Dus je moet ook hun belonen, toch? Dat is normaal. Wat zou er moeten gebeuren, heer Ramsoudit, vanuit niet alleen jullie als ondernemers, maar ook vanuit regeringswegen, zodat die gemeenschap toch wel prettige feestdagen tegemoet gaat? Daarmee bedoel ik de prijzen. Ja, kijk, in een importland eigenlijk speelt de koers eigenlijk een heel belangrijke rol. Hè? Alles draait om de koers, de US-dollars vooral. Als de koers naar beneden gaat, net wat ik zei, voor 70 SRD, als het haalbaar is tenminste ook, dan zou het wel een heel goede acceptatie tenminste daarvoor zijn. En denk ik wel dat het ook voor de consument eigenlijk betaalbaar goederen ook zou zijn. Dus 17 denk ik komen we bij. Ziet u dat nog gebeuren? Want 6 weken nog scheiden ons van dit jaar. Nee, voor dit jaar eerlijk gezegd nog niet. Haast, jammer daarvoor. Maar dit jaar nog 6 weken, dus ik denk het nog niet, nee. Maar ik hoop dat het volgende jaar wel zo zal zijn. En we hebben vandaag een heel goede bericht gelezen van Staatsolie dat er goede productie oliefonds is weer opgedoken. Dus ik denk dat we in de goede richting varen, ja. En als ondernemer, heer Ramsoudit, we gaan, ik zei het al, 6 weken, dan is dit jaar voorbij. Sowieso stellen jullie altijd doelen. Heeft u uw gestelde doelen kunnen bereiken tot nu toe voor dit jaar? Nee, niet allemaal. Omdat eigenlijk ten eerste COVID eigenlijk een heel belangrijke rol daarbij gespeeld heeft. Ten tweede de koopkrachtdaling, die eigenlijk vanaf januari, februari, waar we eigenlijk dit jaar
een koers van US-dollar bij 16, 17 zijn begonnen. Tot nu toe 21,50. Dus dat heeft ook een belangrijke rol gespeeld. En ten derde eigenlijk de overbezetting van personeel zelfs. Heeft ook een rol gespeeld dat eigenlijk het personeelsfront eigenlijk een beetje minder bezet was. Dus er zijn een aantal factoren eigenlijk die ervoor gezorgd heeft. En ook de koopkracht vooral, want daarmee moeten we ons bedrijf draaien. We zijn een importerende en dienstverlener naar de consument toe. En we moeten van de consument hebben. Dus dat is het. Als ondernemers, hebben jullie nog hoop, geloof in de economie? Ja, zeer zeker. Hoop moet je altijd ook hebben. En anders een pessimistische houding eigenlijk brengt je nergens toe. Je moet het ook altijd optimistisch daarover zijn. En tot nu toe zijn we wel. En goede geluiden ook van de regeringszijde. De regering doet ook zijn best. U ziet het zelfs eigenlijk, ook met de fraudegevallen. Iedereen, alles wordt nu heel strak eigenlijk ook door de klad onderzocht en al die soort toestanden, door de procureur-generaal en alles. Dus ik denk dat er wel nog heel veel hoop is in Suriname, ja. Om even terug te komen, heer Ramsudiet. 1 doel dat jullie wel hebben kunnen bereiken en 1 bijvoorbeeld niet? Ja, de koopkracht, dat is afgenomen. En ook onze target eigenlijk hebben we niet gehaald. Maar heel gelukkig nog dat we nog bestaan. En we kunnen eigenlijk toch zeggen dat Combi maar toch nog prijsbepaler van Suriname is. In levensmiddelen althans.